Hoi en wat leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video, deze action video. Ik heb vandaag een kerst action showblog voor jullie. Ik ben net naar de action geweest, of eigenlijk vanochtend en daarna nog naar de intratuin. Maar die video komt later dat ik jullie meeneem met shoppen naar de intratuin. Maar goed, ik ben net naar de action geweest en ik heb kerstinkopen gedaan. Het is een heleboel. Dus ja, ben jij benieuwd wat ik voor kerst allemaal heb gehaald bij de action en wat ze überhaupt een beetje bij de action hebben, want ik heb nog wat sfeerbeelden gemaakt. Blijf dan zeker even kijken. Doe dat duimpje omhoog als jij zin hebt in deze video en in de kerstsfeer wil komen. En abonneer op mijn kanaal en dan zou ik zeggen, laten we snel beginnen. Echt een kerstgeur, maar ik vind die niet zo lekker. Echt super leuk. En deze. Echt hele leuke dingen heb ik gehad. Ik heb hier de bon, die leg ik even weg, anders heb ik die net in mijn hand. Ik heb een hele tas erbij en er ligt hier nog van alles op de grond. En ja, natuurlijk, nu is het november. Wanneer dit online komt is het alweer eind november, maar toen ik het kocht was het begin november. Hier komt de kerstboom. Ik zou op het einde van deze video nog wat sfeerbeelden anders laten zien hoe mijn kamer kerstproef wordt. Want ja, ik ga een kerstboom hier opzetten. En daarvoor heb ik natuurlijk ook versiering nodig. Dus ik heb het een en ander gehaald voor versiering bij de action. Ik heb gekozen voor het thema wit, goud, beige, bruin. Dat past gewoon heel erg mooi in mijn kamer. Ik heb namelijk een oud roze muur met daarbij alleen maar goud, beige en zwart. En wit. Dus dat is het thema van mijn kamer. Okay, voor deze video ga ik afsluiten met een knallen van een einde. Dus die bewaar ik lekker voor het eind. Dan beginnen we gewoon met dit. De kerstslingers. Ik heb wat gouden kerstslingers gehad. Of in ieder geval, je had goud en je had dus ook deze. En deze zijn wat goudbruiniger, iets chiquer of zo. Je had ook echt van dat geel goud. Dat vond ik niet zo mooi. Nou, ik heb er twee gehad. Ik dacht daarmee, dat is wel leuk om een beetje de boom mee op te leuken. En ik kijk nog wel hoe ik het helemaal ga versieren in mijn boom. Ik zou dus wat sfeerbeelden in deze video laten zien hoe ik het uiteindelijk heb gedaan. Maar ja, ik dacht misschien komt dit altijd van pas. Nou, het zijn dus eigenlijk gewoon van die sliertjes wat je er omheen kan doen. Met wat van die sterretjes eraan. Op deze manier. En ik heb er dus twee gehaald. Ze zijn 270 centimeter, dus best wel lang. En dit vond ik dus een hele mooie gouden kleur. Want dit was wat chiquer en niet dus dat geel-gouden wat ik heel erg leuk vind. Dus deze gouden slierten voor in de boom. En als ik ze niet in de boom ga doen, dan vind ik nog wel een plekje of zo. Of dan bewaar ik het. En deze kostte €1,25 per stuk. Nou, niet geheel onbelangrijk. Ik heb hem al kapot gemaakt, want ik wilde even kijken. Nou, dat ging natuurlijk weer helemaal fout. Hoe de lampjes waren. En ik dacht, ja, het zal wel. Ik neem het wel mee. Ik hoop dat het een beetje leuke lampjes zijn. Ik heb echt geen verstand van lampjes. Maar ja, het lag bij de kerstafdeling. Ik dacht, nou, top, heb ik nodig. De lampjes voor in de kerstboom. Dit is de 140 LED lights. De Luxuriance lights. Geen idee. Wat staat erop? Oh, hij heeft een timer functie zie ik. Nou, dat is op zich wel handig. En warm white is de kleur. Ik vind het allemaal wel prima. Ik hoop gewoon dat dit mooie kerstlampjes zijn. Ik kan het wel even laten zien. Oh. Dit zijn de lampjes en ik zag ze en ik dacht, nou, dit is wel prima. Volgens mij is dit gewoon wat wij ook altijd wel hebben. Nou, ik hoop dat die werkt. We gaan het zien. Heel erg saai. Lampjes voor de kerstboom. Kerstverlichting €7,95. Ook niet heel onbelangrijk zijn kerstballen. Ja, die heb ik ook nodig in mijn boom. En ik heb gekozen voor twee van deze witte boxen. Heel saai, gewoon wit. En voor de rest heb ik wel van die andere kleurtjes, zeg maar. Maar ja, dit is een beetje van het opvullen. Ja, waarmee ik de boom een beetje kan opvullen. Ik dacht, nou, ik doe er gelijk twee. Anders heb ik weer te weinig, zul je zien. Het is dus van echt glas, gewoon witte kerstballen in een box. Deze twee. En deze kost €3,98 per stuk. Nou, dan zag ik iets wat ik echt heel leuk vond. Dat zijn deze, ja, klokkenbellen dingetjes. Natuurlijk nep. Maar hij heeft dus echt een beetje van dat, ja, gouden, ja, gewoon goud glansje. Ik vind het leuk. Het is niet perfect goud. Er zit ook wat zwart en grijs doorheen, wat ik dus eigenlijk wel heel tof vind. Maar dit kun je dus aan de kerstboom hangen. En dat vond ik wel leuk als afwisseling in de boom. Met dus van die, of van die houten, van die jute touwtjes, van die snoertjes. Dus dit vond ik echt leuk. Ik dacht, ik neem gelijk vier mee. Een beetje verspreiden over de boom. Helemaal leuk. Nou, die kosten maar 99 cent per stuk. Dan heb ik gewoon van die simpele haakjes wat je voor kerstbollen nodig hebt. Ik heb er gelijk twee meegenomen van die doosjes.
zitten er 50 in en ze zijn zilver. Ik dacht, nou prima. Dus ik heb nu 100 stuks van die haakjes wat aan de kerstballen kan. Dus dit. En volgens mij was dat 49 cent per stuk. Ik ga het even snel opzoeken. Bijna 43 cent per stuk zijn deze doosjes. Dan iets wat eigenlijk niks met kerst te maken heeft, maar wat ik wel zag en wat dus nieuw in het assortiment was. En ik kon het niet laten, hè. Een bestekset in het mat zwart. Echt helemaal leuk. Ik ben al een beetje gaan krassen om te kijken of ja, het kwaliteitje echt een beetje goed is. Of dat je gelijk van die krasjes zag. Maar op dit moment voelde het prima. En ik dacht, ach, voor 10 euro, want het was 9,95, neem ik het gewoon lekker mee. Even denken, hier. Er zitten 16 stuks in en dan heb je dus gewoon dit setje. Ja, ik vond dit echt heel erg leuk en handig. En ik wil later ook al het bestek in het mat zwart. Met een beetje goud. Dus ja, ik dacht ik neem het gewoon alvast mee. Dit is voor mijn uitzet. Dus die bewaar ik lekker. En ja, heel erg blij mee. Dan heb ik nog wat ballen. En dit zijn de, ja, beetje baromoer met bruinige ballen. Dat vond ik heel erg mooi als beetje kleurthema in mijn boom. Met dus wit. Ja, super simpel. Hoeveel zitten erin? 3 keer 3 is 9. En hier ook nog. Er zitten er 18 in. En dan deze kleuren. Heel erg mooi. En die kost 4,49 euro. En dan heb ik ook nog deze. En die is 4,99 euro. En deze heeft eigenlijk ook dat bruine, maar ook dat gouden. Zodat dat lekker afgewisseld kan worden. En ook nog met glitter. Dus ja, ik dacht dit is helemaal leuk voor in de boom. Dus die heb ik ook nog gehaald voor in de boom. Nou, toen had ik nog een hele slinger gehaald. Wat ik uiteindelijk bij de Intratuinen nog heb gekocht. En een kerstboom bij de Action. Maar zoals ik zei, ik had het dus bij de Action gehad. Toen ging ik op een gegeven moment maar naar de Intratuin daarna. En daar zag ik toch wel wat mooiere slingers en kerstboom. Dus ik heb die gekocht bij de Intratuin. Ben weer terug naar de Action gegaan en heb het weer omgeruild. Dus ik heb mijn geld teruggekregen. Heel verhaal, maar ik heb uiteindelijk de kerstboom en zo'n slinger die daar aan de spiegel zo komt. Bij de Intratuin gehaald en niet meer bij de Action. Nou, de Intratuin had namelijk echt van dat sneeuw een beetje erop, weet je wel. Dan maakt het groen wat minder hard. En de Action had gewoon een kerstboom, bam, in het groen, weet je wel. Dus dat vond ik gewoon wat minder. Dus dat heb ik uiteindelijk weggebracht. Maar desalniettemin ben ik heel erg blij met mijn kerstboom en slinger van de Intratuin. En die kerstboom was trouwens maar 25 euro die ik eerst had bij de Action. Dus dat was op zich wel een goed prijsje. Want ik wou hem ook niet te hoog en te groot. Nou, dan komen we alweer aan bij het laatste item of product. En dat is iets, toen ik dat zag, dat ik dacht, oh ja, die gaat mee. Die moet ik meenemen. Een luchtverfrisser. Je zou vast denken, Floor, wat een knaller, een luchtverfrisser. Ja, nou, ruik dit een keer. Ga naar de Action en ruik deze. Het is echt geweldig. Het is de vanille marshmallow. Echt zo lekker, 300 milliliter. Hij is echt, ik ga hem even hier. Oh, ja. Super lekker. Hoe dit plaatje eruit ziet, daar ruikt hij gewoon echt naar. Ik heb trouwens van de Lidl deze kaars, de kerstkaars. Het is een beetje een koekjesgeur. Nou, hoe deze ruikt, zo ruikt deze dus exact. Dus ja, ik moest deze gewoon meenemen. Ik dacht, ja, dit ga ik gewoon de hele tijd in mijn kamer spuiten. En dan ruikt het hier naar koekjes. Het ruikt dus naar deze Lidl kaars. En het ruikt ook naar die Janky Candle Snowflake Cookie. Helemaal top. Dus die heb ik meegenomen. En die was 1,39 euro. Nou, top. En hij is ook best wel groot. Dus die heb ik ook nog meegenomen. Shoplog. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Een beetje mijn kerstaankopen van de Action. Mocht jij dus benieuwd zijn wat ik uiteindelijk allemaal bij de Intratuin heb gehaald. En überhaupt hoe het daar nu eruit ziet. Dat ik ga shoppen bij de Intratuin en dan neem ik jullie gezellig mee. En dan kunnen jullie ook zien wat ik daar voor kerstinkopen nog meer heb gehaald. Dus wacht zeker even die video af. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Vond jij deze shoplog leuk? Doe dan even een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal. En laat zeker in de comments weten wat jij hebt gehaald bij de Action voor jouw kerstinkopen. En of je überhaupt al kerstinkopen hebt gedaan. Ik ben er dit jaar lekker vroeg bij en ik vind het helemaal top. Oh, en 1 december begint dus Winter Wonderland. Wat het nou is? Nou, het is eigenlijk een beetje hetzelfde als Cozy, maar dan
Winter Wonderland een wintereditie. Maar goed, dat gaan jullie zien in de eerste video. Dan leg ik dat daar nog wel een beetje uit. Maar dan weten jullie alvast een beetje wat er aankomt. Dus bedankt voor het kijken. Doei!